Dit plein ziet er geschikt uit voor de jaarlijkse kermis, zou je denken. Alleen de winkeliers moeten er niets van hebben. Het is een prachtig plein, er staan goede winkels omheen. En voor de winkeliers, voor de ondernemers en voor de gemeente heeft het een maatschappelijke functie. Parkeren is de slagader van het ondernemen. En dan moet je niet de parkeerplaats weghalen ten behoeve van een kermis in één week. Als er een goed alternatief is. En dat alternatief bevindt zich 1,5 kilometer verderop. 6 jaar geleden is de kermis naar deze parkeerplaats verhuisd. En dat is niet echt een succes gebleken. Het is koud, het is kil en ja, gezelligheid is hier ver te zoeken. En hier komt geen kip op af? Nee, op deze locatie is gebleken in de laatste jaren dat de kermis hier geen haalbare kaart is. De exploitant wil dus terug naar het hart van Sliedrecht. Voor 1 week in het jaar. Wat kunnen de winkeliers daar nou op tegen hebben? Nee, ja, dat vindt u. Maar een week in het jaar is voor een ondernemer gewoon 2-3% omzet die je kwijtraakt. En als je lukraakt de stemming op straat peilt, dan is er ook oor naar een terugkeer van de kermis. Voor kermis op plein. Kermis mag komen volgend jaar. Nou, in ieder geval op een centrale plek in Sliedrecht. Ik kan me voorstellen dat de winkeliers ook een probleem hebben. Hè? Maar voor ons mag die wel komen hier. Toegegeven, de enkele tegenstander wilde niet op camera. De gemeenteraad is in deze langlopende kwestie de rijdende rechter. Er heeft al een hoorzitting plaatsgevonden, alleen het oordeel moet nog worden uitgesproken. En zullen de winkeliers accepteren als de kermis mag terugkeren? Ik ga daar geen antwoord op geven, want neerleggen zullen we toch in een vergadering met elkaar moeten besluiten. Zo werkt het. En wat als het oordeel is dat er geen kermis wordt toegestaan op het Winkelerplein? Dan durf ik hardop te zeggen dat er geen kermis komt. Hij is gewoon niet levensvatbaar buiten het centrum. En er is geen enkele kermisexploitant of kermisorganisator die daar zijn vingers nog aan brandt.